Thelma Ment, 24 juli 1951, 2 april 2018. Zangeres, cultuurdraagster. Thelma Johanna Ment werd geboren in Paramaribo. Nadat ze haar MULO-diploma had behaald, werd ze verpleegkundige en trad daarnaast op als zangeres. Ze zong pop, jazz en nummers van haar idool Miriam Makeba. In 1971 werd ze op het Nationaal Songfestival uitgeroepen tot Best Singing Lady. In 1977 vertrok Ment naar Nederland en werd dialyseverpleegkundige. Gesteund door haar echtgenoot Hesdy Lothar Maknak ging ze optreden onder de artiestennaam Tilla Singa. Ze reisde heen en weer tussen Nederland en Suriname voor optredens, maar ook om haar beroep uit te oefenen. Ze plaatste de Afro-Surinaamse cultuur in de schijnwerpers, maar zocht ook verbindingen met andere culturen. In 1990 kwam Boesie Lobby uit, een duet met Hedwig Lefant. Dit nummer, een compositie van Roy Ritveld voor het 6e Suripop Componistenfestival, werd haar grootste hit. Op haar 40ste stopte ze met haar zangcarrière wegens gezondheidsproblemen. In 2008 had ze in Suriname een terugkeershow getiteld Trangayesi. Ze overleed in Rotterdam. Kort daarna bracht haar zoon Erwin Ment de cd's Tilla Singa, De Parel van Suriname en Tilla Singa and Friends, de live show met Gremu, opnieuw uit.